En waarom maken we ons zo druk? Het is natuurlijk schadelijk als je veel drinkt, vaak drinkt of op jonge leeftijd drinkt. Waarom? Omdat je in die levensfase namelijk veel nieuwe hersencellen krijgt. Even naar de biologieles, dit is je brein. Dit gedeelte is pas klaar als je 23 bent. Echt 23. Er zijn niet voor niks landen waar de grens op 21 staat. Als dokter moet de grens naar 23. Het is niet te handhaven, nou we handhaven niks in dit land, dus daarom ben ik al blij met 18. Maar medisch gezien is het natuurlijk wel een beetje vreemd. En daaronder leg ik ook altijd de kinderen uit. Die naam kan je gelijk vergeten, maar er zit iets in je brein wat heet amygdala. Wat doet dat ding? Is alle informatie die je van buiten krijgt, die herken je. Als iemand met een boos gezicht op je afkomt, denk je, waarom is die vent boos? Je amygdala zegt, die vent is boos. Als langs het randje van een wolkenkrabber loopt, noem ik altijd als voorbeeld, denk je, goh, dat is te hoog, dat moet ik niet doen. Je amygdala zegt, dat is te hoog, dat moet je niet doen. Die amygdala doet het niet meer na 4 bier. 4 bier. Dus jongens klimmen lantaarnpalen in, gaan door dakgoten lopen, je angst is weg. Dat is het probleem. Als een grote vent naar je toe komt, je staat de tong zoenen met zijn nieuwe vriendin, denk je, shit, had ik niet moeten doen. Tenzij je 4 bier op, kunnen wij weer een nieuwe stift aan de plaats. Je angst is weg, mensen gaan gekke dingen doen. Dat geldt ook seksualiteit. 4% van alle meisjes die we binnenkrijgen in een van de Nederlandse ziekenhuizen is seksueel misbruikt. 4%. En je weet hoeveel onderzoeken we daarmee moeten doen, sociologische ellende, vreselijk. Een meisje uit Haringvliet, die werd wakker naar zijn vent die ze niet kende met een slip op de enkel. Een meisje van 12, die was verkracht in Delft. Dat gaat in 1 keer door. Meisjes weten niet als ze gaan drinken dat de jongens er op de loer liggen en dat ze gekke dingen gaan doen. Ook op zich al een reden om strenger te zijn. En daarachter zit je centrale chip, je hippocampus, daar leg je je informatie mee vast. Dus als je meer dan 4 bier op, doet je centrale chip het niet meer. Drink je door, maar je denkt, ik heb maar 4 bier op. Dat ding, als je elke dag drinkt, blijft dat ding klein. Groeit hij niet uit. Nou, begrijp je gelijk waarom de tweede keer als je binnenkomt, de helft van die groep 15 IQ-punten verliest. Want je centrale chip doet het niet meer. Je kan het niet meer opslaan op je harde schijf. Bij ons heet dat hersenen. En dit is zo'n MRI in kleurtjes. Het nieuwste MRI heet fractionele anisotropie. Ik had het gelijk vergeten, maar die kleurtjes tonen aan de verbindingen die de hersencellen met elkaar maken. Als je dus op jonge leeftijd bent gaan drinken of heel veel drinkt, zie je dat aan die kleurtjes te zien dat die hersencellen elkaar niet meer opzoeken. En dat is als je IQ-test doet, zie je dat 10, 15 IQ-punten verlies. Verbaal, non-verbaal, je ziet het. En het is irreversibel, het is niet, je kan het niet meer herstellen. Ja? Maar hoe oud zijn ze dan? Nou, wel 20 plus. Oh, oké. Oh, 20 plus. Goed. Ja, daar kun je er niet wel wat van zeggen. Ja, maar het hoort niet bij een sportbeleving. Nee, maar goed, Maar als de regel dan is moet je- geen alcohol in de kleedkamer. Dan moet je regels maken als sportvereniging. Toch, wat is toch de regel? Dat is de regel. Ja. Maar als je nou die regels, die hangen ook op. Nee, die hangen volgens mij niet op. Want dat is dan wel iets. Je zou ook zoiets kunnen, een bord op kunnen hangen van dit zijn onze huisregels. En daar handhaven we ook op. Dus dan kun je gewoon een kleedkamer binnenlopen. Want dan weet je van tevoren dat het hangt in de voorkant. Ja, een poster op. Ja, nee, maar gewoon, als je het reglement, reglement. als je het sportveld opkomt, dat er gewoon een reglement hangt. Dat je weet van oké, hier, als je dit betreedt, dan moet je daar aan voldoen. En dan kunnen we gewoon in de kleedkamer handhaven. Hallo, hoe heet je? Ik heet Daisy. En hoe vond je deze avond? Ik vond het wel leuk en leerzaam. En heb je dingen gehoord die je nog niet wist? Ja. Zoals bijvoorbeeld dat als je 1 biertje drinkt, dat je dan dat het 1,5 uur, is voordat dat verwerkt is. Heb je wel eens een beetje bier geproefd? Ja, toen ik klein was, dan mocht je gewoon zo je vinger drinken erin stoppen en dan, ja. En denk je wel dat je nu voorzichtiger zal zijn voordat je aan alcohol begint? Ja, want dat je ook heel snel oud kan gaan of zo. Ja. Dus deze avond was wel goed en leerzaam? Ja. En ik vond het ook wel leuk, want op een gegeven moment mocht je ook zelf cocktails maken. En dat vond ik ook wel leuk. Wat voor cocktails heb je gemaakt? Er stonden daar allemaal zoete drankjes. En als je dan Sprite stond er, 7-Up stond er ook. En dan, ja, en nog eigenlijk heel veel andere dingen. Dat kon je dan mengen. En ja, dat eigenlijk. Dan kon je alcoholvrije drankjes maken?
Ja, en als het dan bijvoorbeeld te zoet was, dan kon je wat zuurder maken met citroensap. Oké. Nou, het is laat geworden vanavond, dus nou ga je lekker slapen waarschijnlijk. Ja. Oké. Nog veel succes op school en tot ziens. Dankjewel.